Tientallen gamers zijn deze week tijdens een bijeenkomst van Benelux Speedrunner Gathering samengekomen in Hotel Asteria in Venray. We zijn momenteel bezig met het evenement BSG Annual 2023. Waardoor we door middel van eigenlijk zo snel mogelijk videogames uit te spelen geld inzamelen voor Mind, een organisatie hier in Nederland. Hoe zijn jullie bij Mind terechtgekomen? We hadden in eerste instantie een samenwerking met het KWF. En toen zijn we uiteindelijk hebben gekeken van misschien is het tijd voor iets anders. En toen hebben we gewoon verschillende organisaties eigenlijk gewoon benaderd met gewoon te kijken van welke zou nou goed bij ons passen. En ook in hoeverre zijn hun enthousiast over wat wij doen. En Mind kwam eigenlijk heel positief over. En ook gewoon het doel waarvoor ze staan van voor mensen met mentale problemen. Van dat sprak ons zo erg aan dat we uiteindelijk die samenwerking met hen zijn aangegaan. En welke games worden er zo al gespeeld? We hebben eigenlijk echt van alles. We hebben nieuwe games die voor de Switch worden gespeeld. Van onder andere werd vanmorgen Sport Story. Nou, dat spel is volgens mij 1 à 2 jaar oud. Maar we hebben bijvoorbeeld ook later deze week hebben we gewoon Majora's Mask voor de Nintendo 64. En ja, ik weet niet eens van welk jaar dat precies is, maar dat is jaren 90. Dus het gaat gewoon echt van jong en oud, zo'n beetje alles wordt wel gespeedrund, zeg maar. Ja, wat staat er nog meer op het programma? Want het is ook een beetje een soort van gezellig samen zijn natuurlijk. Nou, dat is het mooie van, eigenlijk staat er niet veel op de planning, maar er wordt wel veel gedaan van bijvoorbeeld, morgenavond is er een pubquiz wordt georganiseerd. Een groep gaat ook nog naar Toverland, net zoiets als wat vorig jaar is gedaan. Er wordt geminigolfd en eigenlijk het belangrijkste van mensen gaan hier gewoon lekker in de practice / boardgame room gaan ze gewoon zitten en dan gaan ze gewoon chillen, praten, spelletjes spelen van niks hoeft, alles mag. Zo kan je het beste zien, zeg maar. Hoe is het voor bezoekers? Kunnen die gewoon op bezoek komen of kunnen ze mensen langskomen? Moeten ze tickets kopen? Mensen kunnen inderdaad gewoon hier langskomen. Ze kunnen gewoon naar de infodesk hier. En daar kunnen ze gewoon een dagticket kopen. En dan ben je gewoon voor de hele dag vrij om hier gewoon rond te lopen, kijkje te nemen, mee te doen met de boardgames. Te kijken bij de stream en met mensen te leren kennen. Want dat is eigenlijk het mooiste. Mensen die je eigenlijk voorheen niet kende, die ontmoet je hier. En je bouwt bijna een vriendschap op voor een hele lange tijd. Voor ons is het evenement eigenlijk al geslaagd van op het moment dat mensen hier binnenkomen en dat ze het gewoon geweldig naar hun zin hebben. En dat we ook donaties binnenkrijgen en dat ook de audience het leuk vindt van wat we laten zien op stream. Kan ik eigenlijk nu al zeggen van het evenement is geslaagd van wat we willen bereiken. En het kan eigenlijk alleen nog maar mooier worden.